IJssalon Sophia verkoopt ijsjes. En gegeven zijn de volgende twee formules. R is 2,25Q, waarbij R de opbrengst is. En Q, dat is het aantal verkochte ijsjes per week. Ze verdienen dus €2,25 per ijsje. Dit is natuurlijk een versimpeling van de werkelijkheid, want je gaat natuurlijk voor een ijsje meer betalen als je meer bolletjes pakt. Maar stel, ze biedt maar één soort ijsje aan voor €2,25. Haar kosten zijn €1,15 per ijsje en ze heeft ook nog vaste kosten per week. Dus Q, dat is het aantal ijsjes dat ze verkoopt per week. En hoeveel ijsjes moet Sophia nu per week verkopen om winst te maken? Nou, als we naar de grafieken kijken, dan kun je je voorstellen dat het aantal ijsjes dat bij het snijpunt hoort, er eigenlijk voor zorgt dat de opbrengst en de kosten gelijk zijn aan elkaar en dat ze dus kiet speelt. Ze heeft dan geen winst en ook geen verlies. En wat wil je eigenlijk? Je wil alle waardes voor Q weten, waarbij de formule voor R, de opbrengst, boven de formule voor de kosten ligt. Dus ik moet eigenlijk eerst dit snijpunt bepalen en dan weet ik alles rechts van dat snijpunt, dat voldoet dan. Dus wat moet je gaan oplossen? Los op. Ik wil weten waar ligt de formule van R boven K. En dat is op het moment dat R groter is dan K. En dan moeten we altijd eerst de gelijkheid oplossen. Dus los eerst op. R is K. Dus wat willen we? Nou, die formules die zijn gegeven. Dan krijg je hier 2,25Q. En dat moet gelijk zijn 1,15Q plus 352. Nou, alles met de letter haal ik naar links. Nu is de letter Q. Vaak zie je daar een X staan, maar dat kan natuurlijk elke willekeurige letter zijn. Als ik links en rechts 1,15 ervan afhaal, dan hou ik 1,10Q over aan de linkerkant. En rechts 352. Nou, dan doe ik ook nog delen door de factor die voor de Q staat. Dat is 1,10. En dan zie je dat je op 320 uitkomt. Dus bij 320 ijsjes heeft ze geen winst en geen verlies. Nou, dan kun je met behulp van het plaatje zeggen, lees af. Voor een Q, het aantal ijsjes groter dan 320, geldt dat R groter is dan K. En ja, dan betekent het dat ze dus winst maakt. Dus ze moet meer dan 320 ijsjes verkopen. Dus meer dan 320 ijsjes verkopen. Hopelijk vond je dit een goede video. Abonneer je dan op mijn kanaal. Dan blijf je altijd op de hoogte van de laatste video's.